Vrij citeert naar Klaas Jansma. Soms is hij eerst, soms is hij zoet, maar je moet er wel om het tonnen komen. Goejoen en welkom bij het Scootjesjournaal. Joet komt dat van de Vluzen bij Elehuizen. Dert van de middag weer spannende zielerij weer. Daar hebben we het vanzelfs over in het Scootjesjournaal. Dat doen we met Klaas Jansma, die hier al naast me zit. Maar ik met Willem Swaga. Hij komt uit de Swaga-familie, is bemanningslid op Langwaard. Dus hoe de spanning in de top van het klassement geeft het met hem. He. Maar ik oer... of hij misschien niks skipper worden wil binnen die SKS-vloot. Dat mooi vanzelfs de scootjefan. En we skekelen met de wal, want daar wordt beslist. Oer moon. Want, zat je misschien wel weten, komt er huddewien en meer waarom. En dus wordt er praat oer eventueel betierder starten moon. Of, nou ja, wat er ik maar uitkomt. Dat alweer in het Scootjesjournaal. Maar ja, ik op de Vluzen, bij een beetje minder wien, is er altijd publiek. Touch the ground and the top of the trees. I hear the thunder and the way that you breathe. Look up to the sky. Sweet sunshine, lifting you up. Sweet sunshine, lifting you up. Yeah. Sweet sunshine. Heerlijk zielen. Ik in een lietsboordje hier op de Vluzen. Maar de grote scooters, die gong je van de middag ik bij Elehuizen de street met mijn coroon. Daar praten we over verder. Ik begin alvast met Klaas. Klaas, wat wij ons afvregen en wat ik mij afvreeg. Hey, nou binnen die SKS-vloot ik een soort van gunfactor. Ja, heel groot. Ze moeten absoluut jouw kampioenschap wel gunnen. En hoe ben de tekens nou? Het was wel een beetje zo dat Gerhard Pietersma wat een beetje weerraksloop roept. Maar ik jaar alle jaar, dit is een grote kandidaat voor het kampioenschap. En ik denk dus dat ze het hem wel gunnen. Ja. Die gunfactor en de spanning, nou... Maatjes is het mekaar moeilijk ik op een, nou ja, misschien wel wat op een rane van wat wil en het kind? Nee, helemaal niet. Wat ik nou zie is wel, dat ik denk nou is het even trots zetten kan met protest. Maar ik vind eigenlijk dat er heel mooi, clean en eerlijk en goed zield wordt. En dat zonder aanzien des persoons, de grenzen, daar moet je net doorheen. En na het al dagen, dan kan je reden vlaggen krijgen. Ik vind dat nou noodzaak dat heel goed. We praten dadelijk verder, maar dat doen we alle jaar na het wedstrijdverslag van Elke Lok. De hele scootjevloot is eigenlijk benijd naar Douwe Visser, veelvuldig kampioen in de laatste jaren. Ik ben weer omkomen door een aantal zaken er achteruit trekken in het klassement. Zo dat voor mij in Elehuizen zou wijzen, hij hier er alweer een orenvak op als dat er went wie de oude weken. Maar het wordt even van de start loskoeren, want de heren moesten eerst praten over die tonnen uiteindelijk daar en die maar daar en die maar wel wat dicht bij het publiek blijven. Maar uiteindelijk koer de start dan al los. En dan zitten Lorik Meter en Drachten wat de sokkerbal en Drachten erop omheug. Want ja, die willen Lorik Meter eigenlijk wel de wijsturen en die komt dan ik te betier door de start. Maar het idiote is dat Drachten ik zelf te betier door de start komt. Dus zij matten weer waarom en dan had wat zijn daarachter vrij zielen, maar die man geen weer waarom. Hoe komt het op de start? Ja, eigenlijk maar in Elehuizen altijd aan beide kanten even zien. Waar wij bij naar de lege kant gaan naar de midden. En daar zit het meestal net de wien altijd op de Vluzen ombelangrijk. De akkermes beziekje vergoed voor te komen. Maar voorlopig slag het dat er net. En merkwaardig snitsken heuger als Langwaar. Volle heuger als Langwaar. Maar misschien dat Langwaar het toch wel op een goede wijze. Want Langwaar die komt in de hoeken te lanen. Te gerren met 7 meter van Ljouwer. En dan met Snitster weer achterlangs. Ja, het
zijn vlaagjes op die vluizen dat je net helemaal op sturen kan. En er komt bovenaan je aan en dat is Jenne Waard. En Jenne Waard die mat op die beide man Langwaar en Leo draaien. En ja, dan denk je dat je een beetje wij binnen Huldal in de hele situatie van die eerste route. Ja, dan maak je je eigen paard in. Maar waar komt de eerste betonnen? Dat is Jenne Waard. Jenne Waard komt helemaal goed wij. En ja, die had dus twong aan de boetekant te varen. En de boetekant is altijd het beste op de vluizen. Nou, daar ken Gerhard Pietersma op kop. En die ken eigenlijk op wij naar zijn tredde oerwinning. Er komen achteraan een Lemmer. Er zit een Lorik Meter bij. Er zitten Jouren ertussen. Maar krijgt die Jouren die tonnen. Dat wordt wel allerhuis nippelijk. Maar ja, het komt goed. Het komt krek goed. En dan was ik weer heel rustig daar aan boord bij de Jousters. En sjoggen, nee, hoe het dan verder gaat. Naar het heulenveld, wat een heulijn hoe die vluizen. Maar nou ja, en daarachteraan is een griebers van je welste verzeld. Maar het gaat alweer keurig. En dan maar Vaderwien op wijn in die tonnen aan de Heidenskipsterwal. Al komt het net helemaal onder de wal te pas. Maar je sjoggen dat Snits achterin zit. Dat Grauw achterin zit. Dat Ljouwert achterin zit. En Jenne Waard vaart voorop. Jenne Waard zal Joer toch wel weer winnen. Die kennen dat omraken. Die door dit scootje zien vier wij het beste. Maar er zit Lemmer een beetje zien aan te stikkelen. En Lemmer wil er eigenlijk wel wat bij komen. Maar zat het nou liek, het is Jenne Waard helemaal vrij voor. Op dat binnenkant tonnen. Wat wil je nou meer? En dan gooit Lemmer het zeiloer. En dan zien we wat er dan gebeurt. Want dan komen erachter natuurlijk nog volle meer zeilen die het oersmieten worden. En dan komt het heulenveld er aan. En dan ja, liekt het nog als dat Jenne Waard voor zit. Die gaat een eind omheug. En Lemmer gaat de orenkant uit. Lorik Meter gaat de orenkant uit. En dan is Lemmer ineens de eerste om het tonnen. San eind voor. San dat één keer dat zeil oerswiepen. En dan lees je San eind voor op de hele rest van de vloer. Niet maar Sjem had om die tonnen te komen. En dat wie me toch een leien. Ja, Jouwer komt er goed omheen. Dat is geen enkel probleem. En Langwaar komt er goed omheen. Maar de rest is alweer wijzakken. En die maakt meters, ja haast 100-tallen meters verder om de oren. Het gerakte, ja, die had nog een keer het rjochten van de wei waar de binnenkant van de tonnen had. Die mij eerst om de tonnen had je tenminste gelijk lezen. De wie ik helemaal ging geschreeuw. Iedereen vond het best. Maar het slaggen dus net iedereen goed. Ja, Lemmer en Jouren. En Jouren voel onmiddellijk on. Koer bij deze tonnen. Ja, koer er al tussen. Maar dat wie het dan ik en Lemmer wie voorlopig nog baas. Maar Albert Visser wist ik wel wat. Die Jousten die komen hazes heel hut op mij ta. Want die zielen mij dit waren jusjes hudder als dat ik ken. Maar hij zei een beetje misschien ken ik nog wel wat verdedigen vanzelf. Nou, dat in de rest van de vloot zit een beetje te mieren. Mij Elkoor, zit Lodewijk Meter, daarachter Langwaar komt Snits, die maakt weer mieren met de akkermers. Ja, dat wordt vervelend alweer. Die ha eigenlijk een beetje de smoor op elkaar in. En die zitten maar wat in elkaar te zielen in steed van naar voren te zielen. Want dit zit alweer nog redelijk achter in het veld. Wat wel een heel soort wisseling is hier. En dus weer het voor het publiek best aardig om te zien vanzelf. Nou ja, hier is Joey Jouren. Albert Visser had eigenlijk net eens bezorgd. Ja, hij ging door de midden. Maar dat mij op een vluizen nooit dwaan. Had ik al een paar keer zijn. En dat die Dirk-Jan Rijnk helemaal net gewoon mooi bovenlangs. En kwam geweldig als eerste betonnen. En Lemmer daarvoor achter. En beide man zoen je in deze wedstrijd net weer zien. Jousters mooi voorop. Lemmer erachterom. En de rest van het veld, ja, dat is Langwaar. De treden, die leider. Nou, die ga ik helemaal geen bezwier gaan bij deze positie. Beetje de heugte houden, hult dit goed. Rustig zitten, wacht je. Want het ben van die kalme omstandigheden. Dat is even omzien maar te krijgen als Johannes Meter nou doet. Maar dan weet je al dat het goed zit. Die worden gewoon treden in zo'n wedstrijd. Helemaal geen probleem. Nou, hoe zit het dan met de rest in? Ja, Jenne Waard beziek het weer wat naar voren te komen. Want die weer natuurlijk heel al naar achteren komt ertussen. Maar rek het dan mij Waard zijn en Lodewijk Meter en de hele mannen daarvoor. Rijken ze al een beetje in de street. En die street zo tot op de finish nog onder gang bleef. En dat weer best aardig verzels. Want er weer nog een oren die ervan profiteren zullen. Maar dat vertel ik je in Ases. Want wij maat verzels eerst even zien naar de Jousters. Die het echt voor op het veld liggen. Sanijn voor de oren nog van de wien gaan. En Jogin alweer om de boppers te tonnen heen. Ja, dan weet je wel dat je 4 voor binnen. En het is ik wel aardig voor het klassement verzeld. Want zij scoren bij die spannende top. Maar dat zal Simone Ases wel vertellen hoe dat alweer precies in elkaar zit. Dirk-Jan Rijnga. Heerlijk gevoel. Zijn broer hier een oerwinning. Hij had een oerwinning. En dat had er wel eens jeder in. Maar dit is een hele aardige. En daar ben de man ik heel blij mee.
Nou, dan komt de Lemmer mooi als tweede binnen. Geen enkel probleem hadden in deze wedstrijd. Ja, zien zelfs hun tweede overwinning wel helje wel, maar dat zie je er net helemaal in. Maar dan komt het gegriebel. Akkerem is naar voren stoot. Er zit een oren tussen. Er zit Philips tussen. Hele mannen tussen. Er zit Lodewijk Meter tussen. Maar Lodewijk Meter, kan die tonnen wel helje? Nee, dat denk ik net dat hij die tonnen helje kan. En dan komt de hele mannen de Heerenveen daar nog een keer doorheen. Daar komt wat eind achterom. En dan blijkt dat Lodewijk Meter hulde weer waarom had en in de achterste eind te landen komt. Nou ja, de eindstand, ja, dat mij maar van mijn leeuwen. Want er zit een heel verschil in verzelde was einders. Ben ik een beetje triest, want die waren van het zande plakje nog nee, het jochende, het ziende tascoot ongeveer. Maar Simone Scheffer die zei hem ongetwijfeld vertellen hoe dat precies in elkaar zit. Maar vanzelfs Elke, ik liet die toch nooit in de steek. Daar komt hij. De uitslag van Joet. De Jouwer 1, de Lemmer 2, Langwaard 3, Jennewoord 4. De hele mannen eindigt op het 5e plak. Akkerem zegde het Heerenveen Sande. 8e wordt zijn Snits 9e, de Zuidwesthoeken 10e, Grauw 11e, Huzum uiteindelijk 12e, 13e Ljouwert en 14e weer Drachten. Die zit er een heel eind achter. Dan het algemeen klassement. Oh, het is echt zo spannend erbovenin. Jennewoord 15,8. De Jouwer 15,9. En dan Langwaard, maar zegt je, er zit wat ziende tussen de nummers 1 en nummer 1 en nummer 3. En dan op het 4e plak Grauw, dat verzels ik nog wel kans het, als er wat nu voor de dingen gebeuren. En Akkerem op het 5e plak. De Lemmer zegde Sande het Heerenveen. Gaan we naar de tweede side Ljouwert op het 8e plak. De Zuidwesthoeken 9e wordt zijn 10e. Tja, Snits 11e. De hele mannen 12e, 13e Drachten en 14e Huzum. Dat hier zo mooi nog even voor hun uitkomen in Joet. Maar helaas, het ging mis. Ondijn in het zicht van de havenzees dan. Willem Spaga, doos zielst op Langwaard. Als dat zo'n klassement just, wat denkst u dan? Nou, ja. Dit is best, hè? Dit is best? Ja. Ja, dit is top. Ik dit zeg kampioenstekentjes toch in de eigen nou. Oh, dat is nog een eindfut, maar nee, dit had ik net verwachten zo in het voorseizoen. Nee, super. Maar nou is het wel zo. Er zit twatsie in de tussen, Willem. Ja, maar die horen niet in een hutje. Ja, maar je hebt geen ik het. Ja. Dus, wat willen wij? Nou, top draaien, dat nou wel... Klaas, wat beskieren hè, van de man? Nou ja, maar ze weet juist dus helemaal niks. Nee. En hoe zie je dat dan uit? Dus je moet de stabiliteit ik het vinden. En wij draaien 4e plakjes, dus het is net winnaar. En dan door met punten. Nee, het is 3e, 4e. Dus je moet nog even een stapje vooruit. Ja. Dus ik snap die beskier niet wel. En je staat er van te schijn. Ja. Je doet maar met de jubileumwedstrijd. Je er allemaal landjes van elkaar. Het waait enorm. Dat rekent even voor het winnaar. Ja. Nou, dat is heel bijzonder. Ja. Dat schip, dat is het oude zwaar. Dat moet je net weten, het is het oude zware schip. Ja, Willem had er dan dat misschien net meer mee. Maar dan moest je me voorstellen, Willem, zijn paken. Die is erop geboren. Ja. En zijn oerpaken. Die woont erop. En de oer en de paak en de haai daarvan uit het bouwen litten. Nou, dan wil dus ik dan nog zijn meer... geschiedenis. Dan wil ik nog meer die Iger van Willem zien. Ja, Er zit dus een roots op dat schip, Willem. Wij hebben gewoon heel kort voorseizoen aan natuurlijk. Dus het pakt nou wel goed uit. Maar Ja. hetzelfde hier de andere kant op pakt en dan... dit gaat goed zo. Maar ik krijg ze juist eraan, dan is het helemaal Ja, mis. echt helemaal mis. Dus ja, we moeten wel wat winnen hebben, dan ben we wel wat zekerder dan dat we met deze cool te binnen. Ja. Ja. Dus Jocke, ik even naar de winnaar van Joet. Daar hebben we even bij aan boord West. Dirk-Jan Rijenga. Ja, dat wie krijg ik zwaar een beetje. En vanmorgen even zield, even zien hoe dat naar het oren terug lieken. We zijn net helemaal tevreden hoe, dus we hebben de boel even verloren. Of even verloren, we hebben radicaal verloren. Ja, en dat pakte wel nog mooi uit vanmiddag. Redelijke start en mooi gangzielid en het schip rent wel. Ja, je kwam nog zwaar uit de start. Hoe koest Albert Visser van Lemmer pakken? Ik denk op snelheid, Joet. Ja, hij draaide de krek wat jij er fut. Wij zetten iets langer terug. Wij konden mooi naar de tonnen tassielen en hij moest nog een keer extra draaien. Ja, een foutje maken. Dat is jammer. Dat is dat hij nou ook niet butten, maar ja, vooruit maar. Dat doe ik nooit weg. Wat voor foutje weer? Nou, ik draaide als eerste naar de boeita. Wij dachten dan helikoen.
En ja, ik vind het aan de wol natuurlijk. Je kijkt niet. En, maar wij toch nou maar heel koen. Ik denk, ik wil ik net te vier zielen. Want dat hij dan jaren draait als mij. Dan in het heim in gewoon. Dus, maar dat koen is niet. Dus nou ja, vooruit. Dat kapitale fout. En dat zei het Albert Visser, de skipper van de Lemmer. Ja, hoe is het om boord nou, Willem? Ben je hem er echt op focussen van wij willen? Nou, het wordt wel hier en daar al wat serieuzer, ja. Ja, waar merk je dat aan? Nou ja, je hebt vanmorgen, dan juster is het helemaal kloten en dan vanmorgen ga je wat jij de fut en dan, nou, juster maar iets minder in het glasje, jongen, niet lang maar. Aha. En dan nou, vanmorgen maar even trainen en dan hele horen dingen doen en dan Joet pakt het weg goed uit, dus er is ook genoeg te verhoren aan boord. Maar voorlopig doen we goede zaken, dus we doen het toch wat goed. Ja, je hebt toch wat goed, ja. Ja. Nou, wie er vrij in het begin, ik denk dat we hem even snel te kennen, de situatie dat je hem, net als mij, een woord omheen stuurde. Ja, die zit ik voor u, toch? Ja, maar Oh, ja. die moest echt. Waarom, wat wie dit? Van mij wie dit naar de eerste tonnet daar. Ja. En hem net onroept, ja, maar hij draaide. Nou ja, dat is alleen maar goed voor u. En dat pakt de letter voor hem volle bed uit dus voor u. Ja, Want hij lijkt bovenin volle rommer. dat wil ik zeggen. Want wie het een bewuste van, Ja, hey, nou ja, dat zijn situaties, daar zit je in. Nou ja, toevallig pakte dit zo uit. Maar Ja. voor mij vond hij dat helemaal net vervelend, want het pakte voor hem prachtig. achteraan net. En het wie voor hem in eerste Ja, dramatisch. wij zijn ik daar hier maar eigenlijk zitten met hem. Ja. Is dat dan een inschattingsfout? Wat is Ja, dat? die eerste wien, dat draait wel zo, dat kerst niet. Dat is gewoon, dat is een beetje geluk, ja. Skiftende wien en Ja. vrouwen binnen te vertrouwen. Nee, steeds nee, doen, hè? dat is Ja. het, ja. Zij is het, ja. Hier is die situatie, ik zie, want wij toch namelijk van, het is echt bewust even narrie of zo. Ja, nou ja, ja, je ziet allebei om als eerste bij die bovenste tonnen te Ja. komen natuurlijk. Dus, nou, ik bedoel, we watchen wel op, krijg slank dat hij draait. Dat is logisch. Met zo'n roze man ik dan. Ja, Dus dat is Sion. dat Ja. is ziel. Ja. Ja, het is no zielen op zijn scherpst. Ja. Ja, toen lijken we alle nog net zo gunstig. Want toen wie Heerenveen die wie er al had. Maar die draaide ze aan voor Heerenveen helemaal verkeerd. Want die zijn die giet dus eerst allemaal tonnen, maar dan pakt het toch weer heel los uit. Ja. Kan protte gebeuren in zijn rakje. Er kan een heel soort gebeuren, dat zeggen we Joet ik, hè? Ja. Er gebeurde van alles, Klaas. Ja, maar dan is het alweer, ik was aan dat zij Douwe Albert Visser van de Lemmer. Het is natuurlijk toch wel net samen wat toevalligheden. Er zit wel wat matigheden in. Je weet bij thermiek, als het wat zuidelijker is, die wind, dan weet je bij de wal, dan wordt die wind wat omheen, dan krijg je een beetje een oren draaiing, dan moet je naar de wal gaan. Dat is dat zo. Je weet wat zij die een heel goed ding naar de voor de wind komen. En alles dekt de voorste hou. Nou zie je de binnenkant maar op. Want je bent koning. Want het is al geboord aan boord. Ja. Dus ze moeten alle erachter, jongens. Dat wie wat zij doen. Dat is net samen wat en tafel. Nee, dat is dan heel toek en goed sturen. En oren, let het haar oor komen. Die liggen aan de verkeerde kant. Ja. Nou, ja, ga er maar achter. Ja. Want ja, zo'n speel is dat. Want de beste is dan koning. En zoals je hoort een heel soort van die dingen, denk ik. Johannes, wat stuurt te goed. Maar Tactisch. het is helemaal, het is helemaal net eigenlijk een zielskipper, hè. Dit is een binnenskipper. Ja. Maar jongen, wat stuurt hij deze? En hij, Johannes en Baint is een hele goede adviseur. Dus, en een goede bemanning, boothandling, hij is een goed van me. Ja. Langbaar is echt herboren. Ja. Maar ja, Willem, die ken ik een beetje zien. Wat denkst? Nou, wat die doet denkst? met die IFK ik nog maar met je Ja, naaien. komen we dadelijk vers toe te praten. Weet je hoe ik een hele hoop hoe praat waar het is morgen. Want ja, morgen wordt er min waar verwachten. Want dit even zien, shit, wat 19 graden. En windkracht 6 wordt er verwachten. Dus ja, wat mat we nou willen morgen? Nou, ik hoop dat het terug gaat. Maar wij hebben wel een voordeel natuurlijk met die grote bak daar op die zee. Ja, Dus Hij is wel 1500 kilo lichter dan dat er weer, Willem. zou ze, nou, maar we sjouwen wel wat in je. ja, je wil wel hoe de woeste baren steeds maar. Ja, nou ja, daar hebben wij wel voordeel natuurlijk. Ja, s'avonds jaren, want heel klok die is bij de skippers en bij de commissie van Starum, die hier naar Elehuizen aanreizig is als commissie van wijzen. En dan we toe praten, Elke, is er al wat besluiten?
Nee, er is nog geen beslissing genomen, maar je moet je zelfs wel tarrieden op andere omstandigheden binnen dat je morgen in Staveren net zullen kennen zoen. Je zoen misschien Jedder zullen kennen, je zoen misschien zelfs de Maas zullen kennen. En dus binnen tarrieden de besprekingen was tussen alle skippers en de SKS om te zeggen van wat moeten we nou in feite doen. Ik praat met Peter de Jong, de voorzitter van de SKS. Je gaat uitpraten, morgen om 8 uur vergaderen. Dan gaan we er weer betijd uit, jongen. Ja, als je zielen willen, dan moet je er wat voor doen. Ja. En wat bepraat je hem dan morgen om 8 uur? Nou, dat is gewoon een routebespreking. Zo, we hebben zijn van wat we pikken wat we pikken kennen. Morgen het waren we inderdaad heel onstuimig en we weten net hoe laat en wanneer. We zijn van nou, lief dan jij er bij elkaar komen. En dan kunnen we in elk geval zien en kunnen we dan handelen naar bevind van zaken. Ja, maar dat zou het kennen, dat ik nou zie in de meesten thuis zitten met van de wordt morgen om 10 uur starten of zo. Nou ja, het kan wezen dat de stad die eerder is. Ik kan nou net zeggen hoe let. Maar die schippers zeggen van nou, dan moet het wel 10 uur worden, want dan mag ik weer van de Marau komen kennen. Ja, maar de schippers die bepalen dat net. Het is de wedstrijdcommissie in samenwerking, in gewerking met de Minwari, die uiteindelijk bepalen wanneer de wedstrijd sealed wordt en wat die sealed wordt en wanneer. Ja. Jongen, om al woorden, dan komt de commissie Staveren bij elkaar met de Minwari, die gaan er even over praten, om alvast wat een blik vooruit te werpen. Het zou dus best wezen dat je dan al beslist van nou, we moeten dan maar een beetje naar voren, want het komt dichterbij. Dat zei Pieter. Ja, nee, maar ze hebben een mooi jongen, komen ze bij elkaar, hebben ze een tarreding. Morgen hier weer, komen ze weer bij elkaar. We willen gewoon alles in het werk zetten om te zien van, kunnen we zielen. En dan mij net zo wezen dat we dan op een of andere manier te laag binnen of wat dan ook. Dus de commissie is er heel serieus mee bezig. De Minwari is er heel serieus mee bezig. Skippers willen graag zielen, maar wel onder bepaalde omstandigheden. Met veilig wezen. En maar een goede wedstrijd wezen. We moeten net na een kwartier al ophouden. We moeten veilig wezen. Dus ja, we hebben wel een aantal ronden betekend. Nou, dat wil de wedstrijdcommissie ik. Dus we hebben zijn van, wij komen om 8 uur bij elkaar. En dan kunnen we altijd zien van hoe het wordt. En dan wordt direct bepaald door de wedstrijdcommissie. Uiteindelijk, maar wij die mededeling van het SKS-bestuur, hoe let er sealed wordt. Ja, maar goed, iedereen mag dus betijd genoeg klaarstaan om dat al hier hard te kennen. Want vroeger, je bent 20 jaar hier, dus je moet in de historie denken. Vroeger zijn er wel eens, morgen hebben we in Staveren net zielen, maar misschien hier in hele huizen wollen, wie we zijn. Ja, nou die discussie hebben we vaker gehad. En de wedstrijd op Staveren wordt gewoon op Staveren sealed. Dank u wel. Graag niet. Nou, dat is in elk geval duidelijkheid. Er wordt net in oor sealed, alleen nog op Starem. Maar Klaas, is het wel eens eerder gebeurd dat er dan eerder starten waren? Nee, volgens mij net. Nee, ik dacht het net. Ze zijn een keer uit weet hierheen. Ja. Maar dat doen ze niet meer. Maar ja, ze kan natuurlijk van alles uitvinden. Maar ja, je zegt ze windkracht 6. Nou, ik sta net op het trein. Dat zal ik je wel vertellen. Dus ik moet het morgen met maar goed luisteren in de Omroep Friesland. Dan kan het jaar naar de moeite worden. Ja, nou, om jou wachten is het waarbejocht, Leuk. Of jou van Jon. Nee, dat is correct te let. We komen dadelijk vers nog wel even op het waar. Maar we gaan naar de familiehistorie van Willem. Want de SKS, elke jaar in het krijgseizoen, bestaat 20 hier. En dus doen wij in de historie van een aantal families. En Joet is dat de familie van Willem, de familie Zwaga. 4 boppen in het vleugelklassement is dit Ulbe Zwaga. Hij is de godvader van de Zwaga-familie die lang in het scootje zielen als skipper onwijze wie. Zijn zoon heet Lambert Zwaga, daar gaan we op zitten. Als je hier zit, dan ring ik, jij en ik. Maar als 4 horen in de lemmer. Het is een prachtig film uit de vroege jaren. Kijk naar de oorlog, nevens mij, dat je hem uit hielpen bij varen naar Grauta. Dat je hem heid meest omheugen doet en dat je hem ik aan de liga steen te draaien en enzovoort. Ja, wie tot hij hem deleert? Nou, daarvoor, in de oorlog hebben we het geleerd. En dat weer een van de laatste stuiptrekkingen van het scootje. Toen begon het al te verhoorden. Hè. Ja, we moesten zielen. Dus dan leerde ik, daar ben je er mee bezig. We hebben 1 keer bij we van Kronwalo kwamen, toen weer dat wat in de wind. En dan dan moesten wij lopen. En dan zetten hij en mij een zeil. En dat er de gang hier, dan blauw onder de wind op zielen, blauw bij de wal. Maar dan kwam er even maar de kop bij de wal. En de ruitwal, ja. Dus dan moest ik naar huis springen, maar dan moest springen. Want sprong ze net, dan koest rennen. Dus jij eerst. Dan ik, dan ik en dan ring ik.
En dan pakten ze zij in de koolbeet op dek. Want Safvlug moest springen, want toen was weer het schip fit. En dan, tegen een keer gebeurt dat het mislukt is, maar dan Jek en ik. Dan komen we terug naar in. En Heken ziekje, daar we langs komen en dan wachten ze hier in, dan weet ik maar. Ja, want elke minuut telde. Elke minuut telde daarin. Hè? Dan zetten we zeil en dan kreeg dat schip gang en dan zielde dat. Maar dan kon het zeil niet vertellen, dan bleef het schip zielen. Hè? Nou, en dan iets op het moment daarna staan en achterop het roer. Ja, die kon je goed varen. Maar het varen, maar die schepen, dat is heel belangrijk. En daarom kon Lodewijk Meter, maar die twee broeders, een bak, niks weg. Maar wij opvoeren, drink ik, zowel ik als hij, wij wisten wat we met het schip moesten. Jim Heid staat bovenaan in het vleugelklassement. Ja, in de begin 80 jaren dan is hij opgehouden, maar dan zielen Rink, Jeen en Lammert alweer als skipper op een scootje. Ja. Zien Swan. En die worden alle drie ik dan een keer kampioen minimaal. Ja. Hoe kan je dan, dat klinkt raar, maar beter werden als nog? Beter. Je bent eigenlijk nooit beter dan nog. Maar je kan wel geconcentreerder worden. Je kan ik wel op een gegeven moment de slimheid uitlokken. Hè? Maar dan moet je je persoon kennen. Nou, dat kon ik, maar dat kon ik. Rien ik heel goed. Je kon maar de grootste vijand, zou ik maar zeggen, rookte sigaren. Maar hij wist hoe het heen moest. Als je naar just Willem. Dat is mooi toch? Guido Dien, voorouders. Ja, mooi. Ja. Wat doet hij dat? Nou, ik ken het vol mooi, hè? Ik denk nou, ik even niet een mooi shirt, maar... Nee, nou, ik vind net zo vol. ja, nou ja, ik vind het mooi, maar dat me net vol. Maar de zwagers heeft geen skipper op dit moment in de SKS-vloot. Ja, wel in die IFKS, maar net in... Nee, nou ja, ben je mee bezig? Do. Daar ben ik wel mee bezig, ja. Ja, was het graag? Ja, natuurlijk. Ja, daarvoor zit ik in IFKS. Dat is de eerste reden dat ik IFKS zit. Ja, want daar is een hele hoop verroer, hè? Ja, maar dat moet ik. Ik krijg mijn kat het hier, hè? Just dat mijn Japel die er ik zou houden. Dus je moet het wel kennen. Ja. Als je in een SKS komt, Ja. dan moet je het eigenlijk dan al kennen. Je moet het net daar nog een keer leren met dan. Nee. Het een kat hier. Hey, dat is heel apart. Dus zij eigenlijk die opschitter en IFKS, al die inspanning, dat doet om dan een keer skipper met de SKS te worden. Ja, dat is de eerste reden. Ja, en dan wist ik al bij wat scootje of dat zitten we Dat weet ik wel, maar dat zit ik niet. Dat zitten we dan niet. Nee. Ik heb me Wat denk je? Ik denk dat het op langbaar is, maar dat zei het net, maar daar is Johannes Meter nou en die Ja. doet het goed. Ja. Dat is dan fantastisch. Ja. Maar we hadden er even net over, maar we weten wel dat Willem een soort ervoor doet. Ja. En Willem kent ik. Die Dus kennen dat moet skipstjoer. ooit goed komen. Nou, dat weet ik niet, maar er ben al wat meer die het kennen. Jawel, maar de familie Zwaga, die wil bij de skipper. Is het een gesprek in de familie van de mat? Nee, hoor, nee. Ik zou het Dat ieder een net, weekend maar hebben. het Met... komt echt van uw tijd. Van ik wil bij die SKS. Ja, tuurlijk. Daar ben je mee opgegroeid, daar ben je mee opvoeden. Dat is vroeger dat wij dan voeren van die ene plakje naar het andere plakje. En dan laat je het schip uittuurt en dan zie je het maar schip het bedje erop. Ja. Dan begon dat daar. Ja. Dus, nou ja, en op een gegeven moment is hard, die ziet ik ben langs de kant en toen ik zei, nou ik heb hier een scootje en we gaan misschien machine aan. En we werken ergens net daar. Ja. Hij is al bij jullie Ulbe, jaar, hè? Zwager, De hoofdschipper van Ljouwert. Ja, 2 ik keer weet daar het. kampioen reglementair en 3 keer nu het mouwpak. Ja. Maar dus 3 keer eigenlijk. Ik hoop je het voor die Willem. Dat Ja, het maar dat slag komt wel het. goed, toch? Ja. We gaan niet tussen nou even naar de fan, hè? De scootje quiz. En Joet hebben eindelijk een vrouw. Goeiemorgen. Goedemorgen. Mijn naam is Simone, waar ben jou? Gepke de Raaf. Gepke de Raaf. Ja. Nou, wij zien je een quizkandidaat. En we zeggen, joh, wij dachten, dat kan hoor. Nou wordt het moeilijk. Dit wordt denken. Weet je al wat van scootjes zien? Nee, net zo wel vol. Nee. Nee. Maar je ben je wel bij jullie Ja, huizen. zeker. Maar wij hadden het wel op radio, maar wij gaan er net heen. Ik kan het spel net uit me horen. Ik weet, als ze die kant uit gaan of die kant, dan ga ik geen... Geen doorloop. Nee.
Maar je luistert altijd naar de radio. Zeker. Dus je krijgt een heel soort informatie. Alle jaren weer. Ja, dat wel. Ben je er klaar voor? Ik gewoon. Daar komt ie. Ja. Vraag in. Zoent nog maar kwart wordt de wedstrijd op Eerlehuizen versield op vreed. Maar in het verliezen weer dat jarenlang op een oordij. Op hokkerdij. Ik zou het net weten, misschien wel op een eentje. Dat is jammer. Het wie op Tuesday. Oké. Maar ik heb nog niet onderhand. Nee, nog joh. 2 vragen te gaan. Zo. De SKS had 2 echte familiescootjes. Wordzijn en Akrum. Hokke 2 families binnen baas op die scootjes. Nou, dat zal de meters wel wezen, denk ik. Ja, en waar zullen we daar meer bij bedenken kunnen? De meters en... Van der Meulens. Heel Het spant er nou om, hè? Ja. Het scootje van Wordzijn had lange tijd een Omroep Friesland verslagjouwer als bemanningslid gehad. Waar wie dat? 1. Gjalt de Jong, Ilke Lok of Geert van Tunen? Gjalt de Jong. Het wie Ilke Lok. Wie Ilke? Ja. Nou, ja, ik dacht dat hij altijd in dat lietse boordje ziet. Ja, dat ziet ik, maar hij had ik heel lang meezield op Wordzijn. Hoe is het met het knopen? Want ik neem aan dat jouw man vaart en dat jou hem altijd vastlezen moet. Ja. De knoop die we hier door, dat is de topsteek, of ze nemen hem ook wel de touwboei. Het is de basis van een masworp. Dan pak je die kant van de lus en die kant van de lus en je loekt ze aan elkaar toe. En dit is de topsteek. Oké. Nou, Gepke. Dit gaat me al. Het lijkt wel een krakelingje. Ja. Ja. Nee. Nee. Ik krijg die krakelingen erin. Nog een keer. De krakeling. Oké, stop de tijd. Oh, het is voorbij, Gepke. Nou, jammer. Jammer. Het skip is nog nooit losline, toch? Nog nooit. Nee. Hij zit altijd nog goed vast. Nou, Bouke, het is een vrouw. Dat heeft ze voor. Ja, dat had zeker zien voor. En ik vond dat ze het heel goed bezocht had. En daarom moet ik er toch 1 punt voor Jan. Nou, geweldig! Waar wint er hier op de Vluizen bij Eerlehuizen? Snet. Nou, helaas, Gepke, dat wie net goed. Dus ik hoef Vince net te broeken. Abel blijft gewoon bovenaan staan met 5 punten. En rint dus kans om mee te gaan op de laatste dag. En ik denk dat het heel spannend wordt nog in Snits. Maar elke lok in het wedstrijdboordje. Wil je mij waar? Morgen op Staren Big Leaks. Mailus simmer@omroepfriesland.nl. Ik zou nog heel graag met hem erop praten willen. Maar helaas, de tijd zit erop. Wij binden morgen op Staren. Wat er nou zield wordt of net. Het Scootjesjournaal is er altijd. En Willem, skipper, dat wist ooit. Zeker weten. Dank u.